Ja, we kwamen van Afghanistan naar Iran. En we moesten van Iran ook vertrekken naar Turkije. Met valse, die grens voorbij, zonder visa. Helemaal op de bergen moeten lopen, stappen. Tot dan van, van de stad in Iran, Urumia, naar de waar we moesten komen. Helemaal met voet. En dat duurt lang, dat was 2 weken in de bergen. We moesten altijd lopen. Sinds we beginnen, we kwamen van Tabriz, van de stad Tabriz naar Urumia, we waren met auto. En dan van Urumia ook 2 uur, we waren gereden met auto en, op de bergen. En toen met die smokkelaar in de ene auto, gewone auto, zo'n kleine auto van 30 mensen. We moeten 80 mensen daar stoppen in de auto. En sinds die rijden van Iran, van de grens van Iran naar Turkije, we waren op de berg. Wij stappen in de auto, die rijden die auto op de berg. En dan eens komt vliegen van de grens. En die vliegen van de grens, Iranese vlieg, die hebben op ons beginnen te shotten. Met Kalashnikov of iets andere wapen dat was. Maar die beginnen aan het schieten en onze smokkelaars waren gereden terug naar beneden van die berg. En die rijden naar die zijkant van die berg, dat was gewoon een put, die moest rijden naartoe, want we moeten van die politie weg. En dat was, die hoogte van die berg, dat was 500 meter, zoiets, hoog. En die rijden naar die put van die berg en daar komt tussen die berg, midden van die berg, daar komt een grote steen. Zo groot zoals een auto. Zo groot. Daar komt auto daartegen, van de andere kant, daar waren die politie Iranezen op ons beginnen te shotten. Tak, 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 tak. En we moeten dan in de zo'n situatie, we moeten afstappen en duwen die auto's terug naar boven om te gaan loskomen van die steen. En terug we moeten stoppen. En we hebben al gedaan en onderweg. We hebben die auto van die tegen steen losgedaan. En terug één stop en achter ons, daar komt vliegen van die Iran die altijd blijven aan shotten. En die smokkelaar die rijdt tussen een bos en die stopt in een bos, die zegt voor ons, jullie moeten gaan gewoon auto stappen. En voor stoppen in de bos, tussen die bomen. En komt 2 uur later achter jullie. En we hebben gedaan, we hebben verstopt in de bos, we zijn verstopt in de bos. En die smokkelaar, die hebben blijven die weg terug rijden voor, want die moest die flieken kwijt zijn. En die situatie, die nacht was gedaan en achteraf, achter die situatie, we moesten beginnen gewoon stappen tot aan Tatwan. En onderweg in die berg, daar waren ook paarden met ons. We kunnen ook paard dan horen onderweg. Voor elke uur van de paard, we moeten 100 euro betalen voor de paard als je wil op een paard zitten. We moeten 100 euro per uur betalen, 100 dollar per uur betalen. En ik heb niks gedaan, maar een andere vriend van mij heeft verhuurd een paard voor een tijdje. Maar dat waren 2 weken, we zijn onderweg. En elke dag we eten een stukje brood met tasje gewoon van soep van lijzensoep. En we waren
voorbij die grens van Iran. We kwamen naar Turkije, die dingen van Turkije. En hij staat ze vlak bij de grens van Iran en Turkije. En daar moest ook eens stoppen. We moeten voor eens stoppen tot we komen aan Twan. En we hebben nog een slechte situatie in die 2 weken gehad. We waren slechte situatie gehad ook. En echt na 2 weken we komen in Tatwan. En dan begin nog andere verhaal vanaf Tatwan. En dan was dat in de bergen? En dat waren gewoon tussen die bergen, we zien gewoon een skelet van mensen, van paard. Maar we doen dat genieten met de skelet van hun, soms met die kop, die skelet van kop, beginnen voetballen. Ja, we moeten het gewoon tijd voorbij doen. En gewoon doorlopen om te niet in slaap vallen of door de honger. We kwamen moe. We moeten gewoon blijven en doorgaan. Kregen jullie drinken? We kregen af en toe drinken, maar niet zo vaak. Maar altijd we drinken. Waar dat komt gewoon put van drink voor dieren. We moesten van daar drinken. Daar is geen speciale drink. En we moesten ook niks meepakken, want dat waren lange weg. 2 weken we moeten stoppen. Gewoon in een rugzak. En dat waren die rugzak. We hebben alle die dingen, spullen uitgedaan. Gewoon eten, voeding en drink. Daar is stop en dat waren ook niet genoeg. Dat waren gewoon voor 4 dagen.